was al bezig met de war table. Ik moet alleen kunnen nog ergens doen. Ik ben alleen even aan het kijken. Mhm. Mm -mm -mm. Hm? Man. Oh, zoveel. Er is allemaal niks voor het militaire gebied. Kijk, zij mag sowieso niet. Huh? Oké. Even kijken. Ze gaan het weer. Morning progressive, while it did both families was viable as political, if we declare for one of them. Oh, she has not asked. Oh, shh. Ik wil eigenlijk lezen. Wat? Wacht, dan gaan we eerst even terugdraaien. Dan moet ik alleen nog een paar meer aan het werk zetten. Waar ik al niet meer weet wat ik aan het doen was. Ik weet dat zij nog ongeveer 1,5 uur bezig is. Oké, dat wil gain the initial interest of T-boots. Oh ja, deze waren wij aan het doen. Oh, ik denk dat ik dat maar moet gaan doen. Daar heeft hij het echt over in good fate. En dat is niet echt in good fate, toch? Maar wel. Ah, dat werkt wel. 39 minuten. Resources, dat hebben we allemaal niet nodig. Zo.
Maar dat is misschien wel iets. Even kijken. Klinkt goed voor Colin. Oké. Zo, die is wel al de hele middag bezig. Kijk, ik mis nog één piece, maar daar kom ik ook nog niet bij. Dat is een Arbor Wilds. Deze trap eigenlijk heen. Hier ben ik wel al een keer geweest. Bij die painting. Hier staan de wijnflessen die ik gevonden heb. Even kijken, want we hebben nu 2. Wasn't so bad today. The cook was in a jolly mood. She didn't shout at all, even when I dropped the ladle. We hebben volgens mij 2 plaatsen waar we bezig zijn. Enerzijds hebben we de deep roads waar we verder kunnen. Anderzijds was ik volgens mij al... Oh, dat weet ik eigenlijk niet eens. Dan heb ik een library helemaal onder de grond zitten. Dat zou wel een plaats voor Dorian zijn. Zo. Ja. Map. Even kijken. Waar ga ik niet meer terug naar de Winterpaleis? Wel. Waar moet ik nog heen? Oh, daar moeten we wel nog heen, zo te zien. Die broods moeten we afmaken. Ik ben inderdaad niks nieuws begonnen. Ik kan wel nog een deur of zo openen, maar... Ah, hier moeten we die buffer nog halen. Vivian. Ik weet niet welk level Prospect Pass is. Dan moeten we daar ook maar eens even gaan kijken. Eerst eens even 7. We alles weer aan de woordtable gestart hebben. Ga ik eens even bij Cassandra kijken. Dacht ik al dat Cassandra mee moest nemen. Hier geen tank bij. Ik ga het gewoon eens proberen. En zien we waar het schip strandt.
Herr Oswin. Odd that the trail should lead us here. Ban Loren is a pious, unassuming man. What has he become involved in? Might simply be a victim as well. Let's see what lies within. Let's see what lies within. En eens even hierboven. Kijk, want daar hadden we een deur. Ja, wat loot. Maar dat is het eigenlijk. Boom. Wie heeft er een tank nodig? Promises. I should have known. The Order of Fiery Promise is a cult with strange beliefs about the Seekers. They've hounded us for centuries. Cultists. Why am I not surprised? This explains why the Seekers might be here, but not the connection to Corypheus. Of misschien nog wel als we verder gaan. A Seeker. Did they torture him to death? The Promises will pay for this. Dat is iets in ieder geval waar ik goed in ben. Dingen killen. Frozen. Kom, goed, zo. Boom. As the Seekers of Truth have proven resistant to the effects of red lyrium, the Elder One has seen fit to place them in your care. Reclaim your destiny, and know that the Elder One expects your devotion as repayment. Signed by Lord Samson, commander of the Red Templars. Does Corypheus not realize the Promises want the world to end? What use are they to him? So Corypheus sold the Seekers to these cultists? And they leapt at the chance, of course. But this doesn't explain how he captured the Seekers in the first place, or what's been done with them. We must keep looking. The letter said Seekers were resistant to red lyrium. Our abilities grant us many gifts, but a resistance to red lyrium's corruption? That seems strange. Although it would explain why none have numbered among the Red Templars. And thus Seekers would be useless to Corypheus. He would have no leash to hold us. You sound worried. I am. The Seekers are my family. Okay. Export the castle. Oké, eens wat loot ligt. Nee. Niet heel veel bijzonders. Hij is een shizzle. Dan heb ik liever gewoon die materials eigenlijk.
Hmm. Helemaal niets. Niet wat daar gebeurde, eerlijk gezegd. Wilde die boelrush of zo. Ja, echt wel goed te weten dat we niet altijd een tank bij hoeven te hebben. Met 4 TPS gaat natuurlijk sneller dan met een tank. Goede troon trouwens. Wat hier aan de andere kant? Nee, zo zie je niet. Ook echt aan de andere kant. Naar boven. Oeh. Daniel! Daniel! Can you hear me? Cassandra, it is you. You're alive. As are you. I'm so glad I found Het you. ziet er niet heel goed uit. No, they put a demon inside me. It's tearing me up. What? You can't be possessed. That's impossible. I'm not possessed. They fed me things. I can feel it growing. Oh. En die hebben we natuurlijk Galerium of iets gevoeld. Can we do anything? I don't know. This thing inside him. The Lord Seeker. You have to find him. Of course we'll find him. If he lives, we'll... Lucius betrayed us, Cassandra. He sent us here, one by one. An important mission, he said. Oeh. He was here with them all along. He's still working with them. But we met Lord Seeker Lucius in Val Royeaux. He couldn't have been here. That wasn't him. It was a demon, masquerading. What? How could that be? The Lord Seeker allowed it. He let the demon take command while he... Came here. Cassandra. Now is not the time for sympathy. Wait! Don't leave me like this, please. You should have come with me. You didn't believe in the war any more than I did. You know me. I wanted that promotion. Go to the Maker's side, Daniel.
You will be welcome. Heeft ze nou hartjes in de schouder armor staan? He was my apprentice. I have never known a finer young man. Now we find Lord Seeker Lucius. Somebody's pissed. Lucius krijgt volgens mij dadelijk een hele dikke vette access kop. Nou, Cassandra heeft ook nog... Oh ja, daar was de beeld mee klaar. Oh nee. Even kijken. Aan de zijkanten, daar houden de zijkanten, daar houden de zijkanten. Niet dat het beeld klaar was. Even dubbelchecken. Toehande Templar. Hij zegt dit. Als je niet kunt overleven zal dat zijn. Deze is nogal logisch dat we die pakken. Oh, dat is op zich geen verkeerd punt eigenlijk om te pakken. Zit er bij toehanders nog? Het beeld op zich is klaar. Om niet heel gauw meerdere targets raken. Hier hebben we alles. 8 zit er wel bij trouwens. Toender, waar sta je? Oh, die heb ik nog niet gepakt. Oh, dat is op zich helemaal geen verkeerde natuurlijk om te hebben. Cassandra, beste spullen bij. Het beste wapen zit op beste toehander die ik heb zit op Iron Bull. Ja, Templaars, hi. Kiko. Even die marksman proberen op te ruimen. Weer voordat we ergens naar binnen gaan, want iets zegt me dat we dadelijk bij een baasje komen. Niet dat ik verwacht dat hij heel lang het uit gaat houden, maar... Lord Seeker Lucius. Cassandra, with a man I can only assume is the new Inquisitor. You must be very proud of your handiwork. I presume you know we Seekers of Truth were once the original Inquisition. Oh yes.
We fought to restore order in a time of madness long ago, as you do now. And we became proud. We sought to remake the world, to make it better. But what did we create? The Chantry, the Circles of Magi. A war that will see no end. And aiding Corypheus is supposed to help? Corypheus is a monster with limited ambition. And your ambition is so much greater. We Seekers are abominations, Cassandra. We created a decaying world and fought to preserve it even as it crumbled. We had to be stopped. You don't believe me? See for yourself. The secrets of our order passed to me after the former Lord Seeker was slain. The war with the mages had already begun, but it was not too late for me to do the right thing. And this was the right thing? Lord Seeker, what you've done. I know. What Corypheus did with the Templars does not matter. I have seen the future. I have created a new order to replace the old. The world will end so we can start anew. A pure beginning. Join us, Cassandra. It is the Maker's will. We hebben de rode two-hander, Cassandra. Waarom zou je een one-hander voorschijn halen? Oh, dat was snel afgelopen. Oeps. He was insane. He had to be. The influence of Corypheus, perhaps? Was he trying to disable the Seekers? If so, the plan works perfectly. He could not have destroyed all of us. I won't accept it. Let us return to Skyhold. I wish to see what's in this book of secrets. Level 6 Mage. Huh. Daar gaan we terug. Even rondkijken. Niet heel veel te zetten. Oké. Nou, volop in Skyhold. Nou, laten we dat maar meteen doen. Cassandra, Cassandra, Cassandra. Maar Writing does not come naturally to me, as I'm certain you can imagine. Trying to outdo Varric's next literary masterpiece? I haven't his talent for blather. As if written by a dim-witted child. Historians will one day ask what happened at Adamant Fortress, in the Fade. I wasn't there, but others were. Their accounts must be recorded. That's an excellent idea, Cassandra. I certainly thought so, until I started writing.
I still don't know what to say about the spirit of the divine. The Chantry teaches us that the souls of the dead pass through the Fade, so it could have been her. Yet even so... I believe it was the Divine. She helped us one last time. I hope that's true. I want to believe it. When they told me you were physically in the Fade, I was terrified for you. The last time such a thing happened, we created Darkspawn. We created Corypheus. The world needs to know the truth this time. No more legends lost to the ages. Goedemiddag. Hoe is het? Was dat alles van die questlijn? Nee, dat was niet alles. Kijk, dat zien we graag. This tome has passed from Lord Seeker to Lord Seeker, since the time of the old Inquisition. And now it falls to me. Are you all right? You look drained. On the contrary, it's a delight. I'm riveted. Oh, you're joking. I assume you know about the Rite of Tranquility. The last resort used on mages in the Circle, leaving them unable to cast, but depriving them of dreams and all emotion. It should only be used on those who cannot control their abilities, but that has not always been the case. Does the book say it was used for other things? No. As a Seeker, I looked into abuses. Mages made Tranquil as punishment. What finally began the Mage Rebellion was the discovery the Rite of Tranquility could be reversed. Oh. The Lord Seeker at the time covered it up, harshly. There were deaths. It was dangerous knowledge, the shock of its discovery in addition to what happened in Kirkwall. But it appears we've always known how to reverse the Rite, from the beginning. That doesn't surprise me at all. We created the Rite of Tranquility. I told you of my vigil, the months I spent emptying myself of all emotion. I was made tranquil and didn't even know. Then the vigil summoned the spirit of faith to touch my mind. That broke tranquility and gave me my abilities. The Seekers did not share that secret. Not with me, not with the Chantry, not even with... There's more. Lucius was not wrong about the Order. I thought to rebuild the Seekers once victory was ours. Now I'm not certain it deserves to be rebuilt. Okay. I don't think I've ever seen you so shaken. I do not think the Seekers have been doing the Maker's work. Not truly. Perhaps we believed it once. The original Inquisition came to be during a terrible time. But now, we harbored secrets and let them fester. We acted to survive, but not to serve. That is not the Maker's work. You said there was more in the book. At some point, power becomes its own master. We cast aside ideals in favor of expedience, and tell ourselves it was all necessary for the people. Will that happen to us, Inquisitor? Will we repeat history? I can't foresee the future, Cassandra. But we know the past. Those who do not heed history are doomed to repeat it. Yep.
rebuild the Seekers. Make them better than they were. Thank you. I could not have done this on my own. Zo. Het is toch logisch dat ze Seekers opnieuw bouwt. 1 was een Seeker. En 2 was ze de rechterhand van de Divine. Dat combineert, kom je een heel eind. Commendation or whatever. Any day. Hebben we nog meer? Oh ja, die hadden we nog gekregen. Een postulijn, daar moet ik nog heen. Die kan ik wel even doen. Zijn we zo'n beetje klaar? Dan moet ik hier geloof ik heen. Daar kan ik daar geloof ik niet komen. Dat vanuit hier dat ik zo moest daar te komen. Een goede renner. Zo. IJsweveren. Het voordeel van IJsweveren is mijn main damage is fire. Inquisitor. Moeten we deze kant op. Pompiedom, pom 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 pom. En ook even deze starten. Gewone draak hadden we hier al gekild, hè? Oh ja, ik moet daar ook weer eens even naar gaan kijken, die potion upgrades. Ga ik terug bij in Skyhold zijn. Pas mis. Oh. Is dat? Oh, dat is een common wyvern. Huh? Laat maar eens even zien, want I are confused. Ik kan nu teruggaan en
deze geven. Waarschijnlijk omdat er ook geen sneeuwwever meer is. Wel, dat is een sneeuwwever natuurlijk. Wacht. Oh, 8. We hebben net al gesaved, hè. Dan doe ik hem eerst 7. Ga ik hem die common geven. Eens even kijken wat er gebeurt. Er zal wel iets speciaals zijn dat we deze keuze hebben. Zal de potion natuurlijk mislukken, dat snap ik. En wat voor potion? Die kill. Kijk dan straks de keuze. In ieder geval behoorlijk wat meer hitpoints. Lijkt het wel op. Nou, wel map. Skyhole. Maar even 7 voordat we daadwerkelijk gaan inleveren bij haar. Far be it for me to... Zo, nou, eens even kijken wat er gebeurt. Wat doet... What can I do for you, my dear? Is it too much to hope that you've brought me the heart of the snowy wyvern? If you want the wyvern's heart, you'll tell me what you're using it for. I can do better, darling. Give me the heart, and I'll show you what it's for. Will that suffice? All right. Opgeshift. 1 heart, as requested. Oh, How kind of you. Please accept this as your payment. I must begin work immediately. You have been a dear friend, and I would like you to come with me. This should only take a moment, Inquisitor. I'm here, my darling. Vivienne, Yes, darling. it's going to be all right, my love. My darling? Bastian? Well... shit. There's nothing here now. was nog klaar. En waar?
Even kijken wat dat was. Ik heb daar nog wat over verteld. Bastian is dead. I can hardly believe. It was the Wintersend Ball. My first visit to the Imperial Palace. The Circle sent a dozen of us to entertain the nobility. I was in awe of everyone and everything, and then our eyes met. Bastien spent the entire ball at my side. The Dowager tried to have him killed for slighting her, but he didn't care. Falling in love across a crowded ballroom. Sounds like something out of a children's story. He was a dashing rogue, and any defects he might have had were made up for with rank and importance. It was a more innocent time, I suppose. And now he's gone, and I must write to his son Laurent. And his sister will make a terrible fuss if she isn't informed first. And I'll need to arrange for the chantry services. Maker only knows how long that will take. If I can help you, just say the word. No, my dear. I'll handle everything. Excuse me, I have so much to do. Maar is dit een goede uitkom? Denk ik. Oké, weer een questje. Dan. Oh, wacht. Oh, nog niet één, hè? Nee, dat is een Empress Lion. Dan kunnen we daar eens even gaan kijken. Zo. Dief. Dat verklaart in ieder geval dat het kartel daar zat. Wacht, niet zozeer, dan pakken we ook werk mee. En zo. Mage only 11 traint, waarom zou ik dat krijgen? Dat is in ieder geval beter dan wat ze heeft. Wel 131 armor, maar voor de rest niet heel veel bijzonders. Doe maar weg. Zo. Wacht, volle natuurlijk is van werk. In principe alleen armor is, want de boog heb ik al up-to-date. Het is wel een hele leuke boog. Heeft niet dat exploding wat ik momenteel heb. Oh, die had ik in ieder geval al een betere helm gegeven. Enigszins armor, oké. Backwall. Dit wat
Om het kind 3 kaarten. Nee. Dit niks. Oké. Daar lekker wegleggen. Nog penetration. Nee, hou ik bij mijn huidige. Dan hebben we nog die boog vergelijken. Oh, haalt het bij lange na niet bij mijn huidige boog. Oké, ook weg. En moeten we even naar de undercroft. Dan gaan wij eerst even de zaak verkopen. Zo. Nog wat dingetjes wegleggen. Kijken naar de potion upgrades. Lekker alsnog verkocht worden. Want dat is allebei. Oh, aiming module 3. Moet ik op Bianca zetten. Heb ik die gehaft. High scope heb ik daarop zetten, dus ik ga ervan uit dat dat beter is dan deze. Oh ja. Maar een klein beetje maar. Zo. Potion upgrades, waar we nog even naar kijken. Pick your badge. Damn, 34 embrium. Holy moly. Veen. Idee wat het is. Brandnoot is een hele hoop. Nu nog allemaal eigenlijk niet. Komt ook eigenlijk een beetje omdat het meer is als je een rook of iets speelt, of in ieder geval iets wat geen AOE heeft. Wacht van de AOE. Oké, dus laat maar voor wat het is. Zo, in ieder geval eens in de hinterlands gaan kijken. Travel. Pakken we Serra niet mee, want we gaan de diep rood in. Wel het werk mee. En mijn tank helemaal niet. I've news, sir. Nou, dat hoef ik niet te weten. Kijk, weet de qua power best goed. Up we go. Half goed, altijd belangrijk. Mee pakken. Charter sends her regards, sir, and a few useful trinkets from Care Bronak. Of kwartiertje is weer een van mijn warm-up targets klaar. Kunnen we daar ook weer wat doen. Oh, platlood dus. Zit dat hier bij het meer geloof ik wel heel veel. Straks als ik een serie aan het kijken ben, altijd een beetje farmen.
Wel even wat farmen voor die potion upgrades. Dat is denk ik een goed idee, dan hoef ik dat nou niet te doen. Dan kunnen we nu lekker verder met questjes. Voilà maar. Finally. I started to think you weren't coming. Nobody said you had to hang out in the creepy cave while you waited. Well, I did wait, so let's make this quick. These idiots are carrying the red lyrium out in unprotected containers. We don't want to stick around long enough for it to start talking to us. Okay. You seem to know more about the effects of red lyrium than most. Varric told me plenty about what it did to him. And his brother. How did you find this operation in the first place? There must be hundreds of Deep Road's entrances. I've used this entrance in the past. Varric's not the only surface dwarf to explore the deep roads. Oh, I've got to admit, I was pretty surprised when I came here and found it full of humans. Why would the containers need to be protected? Lyrium is incredibly dangerous in its raw form. It can poison or kill dwarves, and we're resistant to it. Sometimes it just explodes. No warning. Basically, only crazy people mine lyrium. Yeah. The mining cast doesn't just sling it into a bucket. It's carried in special containers that keep it under control. And that's normal lyrium. The red stuff is worse. I wouldn't be surprised if most of their miners die just digging it up. If you're coming with us, I hope you can handle a fight. No, I thought I'd cower helplessly while you do all the work. She's a decent shot. Decent? You want me to admit you're better than me in front of the Inquisitor? Let's not waste any more time, shall we? Met andere woorden, ja, dat is ze. Kartel. Wat een verrassing dat we hier tegenkomen. Kan ook. Ik kan ook mooie smokescreens achterlaten. In plaats van dat, maar ben ik al een keer geweest en hebben we ons al gezocht. We hebben al een dagspan lieder gekild, geloof ik. Haha, met mee. Gaan we nou allemaal in de weg staan. Juu, aan mijn dode dwerggras. Wat moet ik hier doen? Zijn we allemaal al geweest. Nu hebben we opengebroken. So this is what you do now? Beg pardon? Skulking around in caves, shooting guys? Is this your day-to-day? I usually